Goedemorgen beste mensen, ik ben hier terug aan het Stationsplein te Hulst. Dus het Stationsplein waar 4 supermarkten zijn gelegen en dan nog een vijfde, de Lidl. Meer hier aan de linkerkant, 50 meter, dus laten we zeggen 5 winkels. 2 Jumbo's, Albert Heijn, de Aldi en dus daar de Lidl. Bon, het is absoluut geen goede zaak dat er 5 winkels zijn op dezelfde locatie. Dus hier de Jumbo, die hier gekomen is in de plaats van de MT. De MT sloot zijn deuren al een tijdje geleden. Ja, er waren gewoon te weinig klanten. En ook, het is ook logisch, als je aan de andere kant, dus even verder, alle winkels naast elkaar hebt, dan, ja, en ook de Aldi daar, kom je zelf in de problemen. Hier heb je nog de afbeelding van hoe dat het vroeger was hier. Dus je ziet, Stationsplein, een winkelcentrum, MT, een mooie foto. En dan ook de andere zaak, die zijn er wel nog, een kapperszaak, Ruitvat. Dus de MT weg, de Jumbo in de plaats. Maar, zoals gewoonlijk, hier, de winkel is al open, heb je hetzelfde fenomeen als bij de MT. 's Morgens komt hier geen kat. De winkels zijn open van 8 uur tot 21 uur op de avond. Dus ja, wat zie je? Volledig lege parkings. Vooral in de week is dat effect iedere dag. Nu is het weekend, ja logisch, zaterdag, zondag komt er veel volk uit België, zal er wel straks een volle parking zijn, maar in de week is dat iedere dag hetzelfde verhaal. Dus hier die supermarkt 2 Jumbo. Ik ga er nu toch wel nog even binnen gaan. Om dat ook nog te tonen van, ja, de winkels gaan open om 8 uur, maar er is meer personeel in de winkel dan dat er klanten komen. En het probleem is ook, we hebben geen supermarkten aan de andere kant van Hulst. Dus wie woonachtig is aan de andere kant moet steeds op deze locatie hier komen. En dat is dus, ja, het probleem ook. Alles op één blok zetten. Maar dat is echt ja, een domme beslissing geweest. Je ziet het zelf, ik zal nu even binnen gaan. Het is natuurlijk zaterdag, dus iets drukker dan in de week. Nee, want ik zeg, wie doet er nu een 5e winkel open op dezelfde locatie? Terwijl dat de mensen zagen dat er geen winkel is, geen supermarkt is aan de andere kant van Hulst. Zoals je ziet is hier super druk, er is absoluut niemand, alleen sporadisch enkele klanten. Ik wil nu wel iets kopen, anders lijkt het toch ook wel wat vreemd dat ik hier sta te lopen voor niets. Je ziet hier de bakkerij. Ja, ik weet dat dat hier interessant is. Ja, ik heb hier 4 warme broodjes mee, dat is hier €1. Dus ja, ik loop hier wel in een lege winkel. Het is namelijk zo, de MT hier vroeger was hetzelfde effect. Je komt hier dus binnen en er is niemand. En dat is namelijk juist de verkeerde zet van alle winkels op éénzelfde locatie te zetten.
En daar hebben we iemand. Ik heb hier al een drietal klanten gezien. Ja, we kunnen zo rondjes verder doen, heel de morgen. Vooral in de week zie je dat toch wel heel fel. Ja, die zal ik natuurlijk niet vergeten. Mijn gewoonte. Voilà, een tijd voor de kassas. Dus ja, je ziet mensen, er zijn winkels nodig, meer gespreid. Ja, er is één iemand, ja, de kassas zijn in feite nog niet open zelf. Ja, als er niemand is. Voilà, ik kom hier nu net uit die Jumbo. Ik heb in totaal, dacht ik, met die persoon die nu binnen is, 4 of 5 klanten gezien. Dus de mooie Jumbo. Voilà, dat is dus het resultaat. Voilà, beste mensen, ik ben even buiten de wijk van de Stationsplein. Dus hier de N290 voor u, dus rechtdoor richting België. Want dus daar waar dat winkelblok gelegen is, ziet u daar in de verte. En dan hebt u Hulst binnenstad, Sint-Willibrordus, Basiliek. En zo gaat u dus in feite naar de andere kant van Hulst. Dus deze kant van Hulst heeft geen supermarkt. Dus we hebben daar geen Albert Heijn, Jumbo, Aldi, Lidl, we hebben dat allemaal niet. En het bleef toch onlogisch waarom dat er aan deze kant geen supermarkt werd opengedaan. Waarom ze allemaal zetten op éénzelfde locatie. Als je weet dat er al een Jumbo is en men zet er een tweede bij, waar er geen kat in komt 's morgens. Er is geen openbaar vervoer, dus er is geen mogelijkheid om met de bus tot dat winkelcentrum te gaan. Dus stel je voor, deze locatie dat u dus daar ziet, moeten de mensen volledig te voet doen. Sint-Willibrordus, Basiliek, verder. En dan, achter dit gedeelte aan de rechterkant, kom je dan in een woonwijk. Dus dit allemaal moet je te voet doen, of met de fiets, of natuurlijk eigen wagen. Dus ja, waar is de logica? Waar is de logica om zoveel winkels op éénzelfde locatie te openen en dan nog 2 van dezelfde keten? We hebben supermarkten nodig die meer verspreid zijn op verschillende locaties.